size. Saka di man. Ha? Kesa mga fight na unukulo sa sanitarin sa sunon man. Ha? Fight na unukulo sa sanitarin sa sunon. Ha? Ha? Valor na unukulo may bro sa man. Ha? Aldang kitas blind fa di ko tawatan han. Ha? Size. Ha? Muna man nanulak o munang tanong kwadlo. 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 Ha? Munang tanulak o munang kwadlo. Ha? Dat size ichanik man. Ha? Size. Ik fight dan ook nog los is in die streets en meer weet niet meer wat om te doen, ja. Als jongen lijkt is wat ik dan nog verloren in die streets en dan is dat nog recht, dan is dat nog verkeerd. Wat maak hulle dan nog blij, is hulle dan nog innocent, leven dan nog vat, dan nog hier buiten. Moet ik dan nog lachen, moet ik dan nog smile. Die tranen kan niet eens meer lopen van ik is dan nog gewoon, dan nog aan die goede wat dan voor me, dan nog gebeurt, dan nog. Maar je blij man niet stil van als nou zat ik in dan nog doen, van ik woon erop, van is het mijn bier, maar je geeft mijn bier, gaan niet nou kom je van ik is dan nog blij die soldaat, dan nog. Een blij soldaat, dan nog. Van ik fight dan ook nog los is in die streets en ik fight dan ook nog haters. Maar lekker dan nog, je gaat dan nog stil blij, alleen dan nog gedankt, je gaat nog retire. Hoe kan ik dan nog retire? Ik liep maar niet die beat dan nog van Ludagia. Nog niet zo kom je van ik is dan nog van die trains, is af nigga, je komt dan nog van die gatten of dan nog. Try me dan nog uit te maken, ik try nou nog om me dan nog uit te maken, die gat uit. Maar je geest, je gaat nog het uitmaken, die gat uit. Wat moet ik dan nog sacrifice, dan nog om mij die gat uit, dan nog te komen, dan nog. Alleen dan nog mee gewijs, ik moet dan nog die game dan nog los, want die game is hier voor mij niet. Hoe kan ik dan nog die game dan nog wel los? Ik heb dan nog die game geraan, dan nog van 16 jaar oud of aan de girl wijs mij van Josie. Ik moet dan nog die game los, ik ken niet die game wel net zoveel opgeven. Van ik doe dan nog die shit van 16 jaar oud of hoe kan ik wel opgeven? Wat moet ik dan nog sacrifice, dan nog om hulle dan nog happy te maken? Wat moet ik dan nog sacrifice om hulle happy te maken? Moet ik dan nog verloren? Hulle like dan nog zien, ik moet dan nog verloren. Of hulle dan nog zien, ik krijg dan nog zwaar. Dat gaat niet nou gebeuren, want ik is een bloody hassel, een bloody soldier. Wat die nou kan opgeven? Huh? Alle wil dan nou, ik moet dan nou die game dan nou los. Maar ik is dan nou jong, maar ik rol dan nou die game zoals een chessboard. Ik speel het dan nou zoals een chessboard. Step by step, het ik dan nou die game gerand. Maar lekker dank, je gaat nou niet een move maken. Hier kom maak ik dan nou een move, dan nou in die game en het hulle dan nog gedank, je gaat retire. Maar je kan niet retire, van ik is een bloody soldier.